Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten. En dan weet je, dan gaat het altijd over buim. Het probleem was, ik was met Annie gisteren voor inkopen doen en toen zag ik dat het fruit zo duur was geworden. Ik denk, ik ga eens naar Diana toe. Ik wil weten, ik zit mezelf het fruitbuim, dat is goedkoper. Hé Diana, wat hebben ze doen? Goedemorgen Tom. Goedemorgen. Ja, als ze citroen struiken hebt, ze kent ze ook citroenen plukken hè. En... Toen kost wel helder zien te zien. Ja. Ik kwam vanmorgen met Anne met een steggelen zitten, het fruit werd zo duur in de winkel. Ja, nou. Kan ik eens kijken of Diana ook fruitbuimpjes heeft. Ja, dan moesten ze zichzelf in de tuin zetten en nu met het prachtige weer. Ja, dan kan ze ook inderdaad die eigen fruit telen. Oh. Ja, ja. Dan hebben ze de bomen en een mooie truc. Ja. Zijn er alleen maar citroenenbuimpjes? Nee, er zijn natuurlijk appel, peren, kezen, pruimen, droeven, kiwis, bananen. Bananen? Bananen, ja. Laten eens eerst naar de appeltjes komen, die zijn ook duur. Ja, nou gaan we een appel plukken. Ja, Diana. Waar staan ze? Waar staan ze? Ja, hier bijvoorbeeld. Dit zijn twee appelen. Elstars. Oh, dat is wel een lekker appeltje, zeg. Die koop ik ook Dat wel. is natuurlijk, dus is ook, ja, de bloesem aan het begin van het jaar zogen. Dat is gewoon bestuurd geworden, bevrucht en daar krijg ze appeltjes van. Hè. Ja, dus dan heb ik flinke trossen aan. ja. Dat zijn net droeventrossen, zeg. Dus deze kunnen we ook plukken. Kijk, natuurlijk, voor de biesjes is dat fijn, dus die vreten er al aan. En ook als zo'n boom dadelijk gewoon in de volle grond wordt gezet, dan krijgt hij ook veel meer groeikracht en dan zit er ook veel gezonde roet. En dan moest je het appeltjes plukken en dan krijg je ook echt van die dikke appels. Oh, dan moest dat wel bijjuisten. Dus zeg maar als het seizoen van de appelen begint, dan moest je even de trosjes appelen, dus een beetje hoe dunne. Sommige moesten je het roet halen, want ja, dan ontwikkelen zich die paar, die ontwikkelen zich er wel groot. En als ze allemaal laten hangen, dus die werden ook niet veel groter. Maar het is gewoon, ja, sowieso aan voor de fruitopbrengst. En het is gewoon een hele mooie aanwinst voor die tuin. De bloesem met zuus, later nog, ja, de appels wat eraan gaan groeien. Dus, Nou, in de dure tijd zal ik ze toch even hoe dunne en zelf op. ja, dat denk ik ook. Er stond er zat aan, maar niet alleen voor te eten, maar ook voor wienke van te maken. Ja, dat kan. Naarmate de droevenstrook groter en groter wordt, dan komen er nog veel meer trossen eraan. En dat is ook rooi droeven. En we hebben nog rode droeven, ja, verschillende soorten. Natuurlijk is het ook gewoon mooi om een solitair neer te zetten, zo'n droevenstrook. Ja, maar het is er lekkerder dan als ze even door die tuin lopen en ook ernstig... En niet gespoten. Niet gespoten, nee. Gaan we even uit. Oh, ik proef de wijn. Oh, rode wijn, zeg. Kijk eens wat trossen hier. Ja, Oh, zeker. Dus de zus, Dat tuurlijk. is wel Halla, ja. zeg, van Bacchus. Ja, dit zijn inderdaad gewoon toffeldroeven. Dus, je hebt Toen kunnen ze het in de eigen hoofd plukken. Ik hoef me niet meer aan te doen vanuit de winkel toe. En ik hoef geen belling te hebben voor het kerkje. Ik kan hem zo, boep, ik pluk ze en ik hop en ik heb het. Ja. Ik heb al bijna de show vol, hoor. Er zijn ook pitloze. Dus ook pitloze witte en blauwe droeven. Dit zijn volgens mij ook, ik proefde net geen pit, dit zijn ook pitloze. Ja, het is gewoon... Dus toen kunnen ze kriegen op vandaag wie ze wilt. Wat is dit? Er zitten geen droeven. Ja. Royens. Het ligt op een kiwi. Ja, goed zo. Ja, dit zijn inderdaad kiwis in het beginstadium. Het is wel een hele kleine kiwi. Kiwi heb je ook natuurlijk een heel groot assortiment in. De gewone kiwi gold, de gewone groene kiwi. En dit is een kiwi dat echt heel klein is. Natuurlijk wordt er wat grotterie. Als er in de zon hangt, wordt er nog groter. Maar er zit gewoon één grote bom van vitamine. En die kent ze ook hier gewoon in ons klimaat, kent ze die telen. En die kunnen gewoon planten in de hoofd, of wat moet je er eigenlijk mee doen met zo'n fruit? Zussen. Die zijn al eigenlijk heel riep, sommige. Ja. Dit zijn echte vitaminebommetjes. Het beste is met een kiwi om hem langs in een wijntje te doen, of langs in een pergola. Dat is meer een klimplant eigenlijk in een kiwi. En dan gaat dat mooi toegroeien. Ja, en ieder jaar krijgt ze hem terug met vruchten. Ah ja, en dan even een paar... Droeven. Ja, dan hebben ze het eigenlijk alleen allemaal voor elkaar, of niet? Ja, dan hebben ze die hele fruitschalbino vol. Hé, hier staat er onder appeltjes. Kunt je die ook eten? Ja, de
zoet ze kunnen eten. Maar het zijn niet echt appeltjes voor consumptie. Maar dit is een sierappel. En die waren wel vaak gebruikt tussen de gewone appelenboom voor te bestuiven. Het is natuurlijk ook weer een mooie aanwens voor in de tuin neer te zetten. Prachtige bloesem, die kleine appeltjes allemaal. Gebruiken ze vaak met bloemschikken. Ja, en dat blijft gewoon nu eigenlijk het hele winter op ze die appeltjes eraan. Dus die beginnen nu langzaam te verkleuren en die waren nog steeds rooier en rooier. Ja, door Red Sentinel. Dus, Ja, de naam zei dat al, hè? Of nee, ik meen de rode piraat, maar dat is niet zo. Piet Piraat. De rode pimpernel, nee. De rode pimpernel, dat was een piraat. Maar hier in de kast hebben ze nog veel meer fruit staan. Ja, Dit zit er ook weer kiwis, of niet? Dit is een kiwi gold, zie je? Ja? Ja, en eigenlijk, dit is een vrouwelijke plant, kiwi gold. Belangrijk is altijd met dit soort kiwis, vaak moesten een mannetje en een vrouwtje bij elkaar plaatsen. En dan krijg je ook veel meer vruchtopbrengst. Net die ganse kleine kiwietjes, nee, die zijn zelf bestuivend. En vaker bij deze is het verstandig om gewoon 2 soorten mannetje en vrouwtje bijeen te zetten. En moet je enig te doen, hebben die lange horen of zo? Ja, die hebben lange horen weer zin en een kaartje. Zie je? Dit is het ja. spiegeltje, dit is een vrouwtje. En als er een pielknop op stuit, dan is het een mannetje. Oké. Ja. En het is wel belangrijk dat mensen, als ze echt voor het fruit willen gaan, dat ze die combinatie maken. Dus zie je, dus is er ook, ja, en een kiwi gold. Dan ligt ik ook in een fruitshow. Ik heb de Charlene vullen. Ja, Diana vermissen nog het, hè? De bananen, hè? Maar die heb ze niet. Nee, die heb ik niet. Nee? Maar denk je, natuurlijk heb ik die ton. Oh, Ja, natuurlijk hebben we bananen. Oh, kijk hier. Ja, kijk eens daar. dat is toch niet te geloven, jongens. Bananenboom met bananen aan. Ja, mogen ze dichterbij doen? Een ganse tros bananen. Oh, kijk eens hier, zeg. En je nog griepen, die hoeven niet geriept te worden. Dat is toch niet te geloven? Ja, die eigen bananenteels hoeven ze niet meer in zijn kast geriept te worden. Och, dat is fijn als de kleinkinderen op bezoek komen. Heb je de bananen geliekt, hoor? Dat moet je allemaal hebben. Kan ik me een tuitje fruit metnemen? Ja, ook zich hebben. Kijk eens hier, fijn show. Die krijgen ze natuurlijk in de boom neer te bieden, maar ze juist gaan kopen. Dat is natuurlijk logisch. Maar dan heb ik nog één vraag, Diana. Ja. Wie mocht als nu zo'n boom wil planten, wie geeft dat? Nou, weer starten dus het klein fruit, kiwis, droeven, viegen, eigenlijk bosbessen, kruisbessen, miemerten. Dat allemaal, dat stuit hij gewoon voorradig. Dat kent ze nu poten. Maar echt de boom, de appelenboom, de perenboom, de kezenboom, leegstam, halfstam, hoogstam. Dat starten weer pas vanaf half november met en dan houden we ze weer op de volle grond. En dan is ook de beste tijd dat mensen fruitbomen gewoon poten. Ja, dat is eigenlijk voor mij heel duidelijk. Dus moet je kennis dan gewoon uit de pot holen en dan hoef je ze niet meer terug in te zetten. Die wat nu in pot verkocht werden, die kan ze gewoon nu in de volle grond zitten en die hoeft ze niet meer in de pot terug te zetten. Nee. Dus zomer- en winterbestand. Ja, zomer- en winterbestand. Nou, beste kijkers, heb je het niet helemaal metgekregen? Goed dan even hier naar Limburgplan toe. Diana loopt hier altijd rond. Vrouw, het weet alles. Behalve wat het niet weet, maar het weet alles. Ik zal zeggen, tot de volgende keer met de antwoorden bij Diana en Ton. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.